Mijn naam is Olu van den Bussen. Ik ben textielontwerpster en sociaal ondernemer en ik woon in Gent. En ik begeleid sinds 2 jaar het Hek Modetraject. Dat is een co-creatietraject voor jongeren rond mode en ondernemerschap. Ik doe dat niet alleen, maar samen met Sihem, een jongere uit Roeselare, en Denisa van Argus. En we zullen ze nu even bijhalen. Oké, Denisa. Mijn naam is Denisa Miftari en ik werk in het kenniscentrum Argus in Roeselare als diversiteitsmedewerker en jongerenwerker. Vandaag zal ik een beetje uitleg geven over onze jongerenwerking HEC, die sinds 1 jaar en 1 maand bestaat. Wij zijn eigenlijk begonnen met het oprichten van HEC via de vraag: is de bibliotheek of de kenniscentrum het standaardmodel, is dat eigenlijk nog relevant voor jongeren die volop aan het ontwikkelen zijn en een plek zoeken om te experimenteren met hun talenten en met hun interesses? Het antwoord daarop was jammer genoeg nee. Dus met dat antwoord zijn we op zoek gegaan naar manieren om voor die jongeren toch een plek te vinden in de stad. Toen is Hekpand er gekomen. Dus we hebben effectief een pand waar wij samenkomen met jongeren om er allerlei activiteiten samen te doen. Omdat wij in het begin nog een cliënteel moesten opbouwen, zijn we eigenlijk begonnen met losse projecten te introduceren in ons pand, zodat we toch wat jongeren konden bereiken. Een van die projecten was Hek de Mode. Dus waar Ole toen verantwoordelijk voor was. En nog steeds is, samen met Sihem. Maar dat was toen eigenlijk de bedoeling dat we via Ole toch wat jongeren zouden bereiken die misschien interesse hebben in mode, in duurzame mode, of in het creatief bezig zijn met textiel en tweedehands kledij, die misschien wel toch gebeten zijn door het ondernemersbeestje en die op latere termijn zelf de handen uit de mouwen wilden steken. Ik denk dat Jasper bij mij terechtgekomen is omdat hij gelezen had over wat ik doe, namelijk textielworkshops geven en daarbij werken met heel uiteenlopende doelgroepen. Ik heb al met vluchtelingen gewerkt en met OCAN-jongeren en met mensen in de gevangenis. Dus dat is één aspect, maar ook ik werk heel veel rond duurzame technieken. Vroeger was ik vooral bezig met digitale druk, maar bij jullie doe ik eigenlijk heel veel analoge workshops, dus workshops waarbij dat we met onze handen werken. En ik heb natuurlijk een textielachtergrond, dus was het ergens logisch dat ik dan Hek Mode zou begeleiden. En ik denk dat dat ook een mooie aanvulling is met Sihem, omdat jij uit de mode komt en ik uit textiel. En die twee dingen zijn verwant, maar zijn niet hetzelfde. Jij kan naaien en patroon tekenen, wat ik niet kan. En ik heb dan meer een focus op het bewerken van stoffen. Bijvoorbeeld die visible mending of die druktechnieken. Mijn rol is natuurlijk een beetje veranderd in de loop der tijd. Dus in het begin begeleid ik alles. Maar nu dankzij Sihem is dat niet meer zo. En kan ik eigenlijk de helft van de tijd de workshops aan jou overlaten. Dat is voor mij ook heel leuk. En ook om achteruit te leunen dan en te kijken wat jij doet met de jongeren, daarop in te pikken, daarover te praten met jou, vind ik super. Dus nu hebben we eigenlijk meer als begeleider, denk ik, een coachende rol. Niet meer echt dat lesgeven, maar echt een beetje coachen, hier en daar wat tips geven. Jullie helpen als je vastzit. Met jullie praten over wat dat jullie willen doen en dan proberen daarop in te pikken en proberen ook technieken aan te leren die een beetje aansluiten bij jullie leefwereld. Vorig jaar in 2019 ben ik begonnen met naar de Biep te gaan. En er stond daar dus zo een toonbank met een flyer. Keigroot stond er daar zo op. Hek Mode. En ik was zo van, oh my god, Hek Mode. Ja, nice. Ik wil dat doen. En het is toch in mijn vrije tijd, woensdag. Ja, waarom doe ik dat niet doen? Dus ik ga daar eens naartoe. En toen heb ik Olu gezien. En Denisa vroeg me echt af wat ze daar allemaal deden en zo. En ik was op slag verliefd. Hè. Dat was onmiddellijk. Hallo, ik wil hier zijn, ik wil hier werken. En toen heb ik zo gebabbeld met Olu en zo, van wat ze allemaal doet. En ik was heel geïnteresseerd. En uiteindelijk heb ik zo een paar workshops meegevolgd, tot ik zelf gevraagd werd om een local hero te zijn en mee te helpen met de jongeren. Je zei het zelf al, jouw rol is eigenlijk veranderd ten opzichte van vorig jaar, want vorig jaar was je deelnemer en nu ben je eigenlijk local hero en begeleid je de workshops. Maar de weken dat ik kom, ben je terug deelnemer. Dus voor jou is het wel een beetje switchen tussen twee rollen. Voor mij is dat heel leuk, want als deelnemer kan ik zelf iets maken. Ik leer zelf dingen bij en ik zie dat hoe dat jij bijvoorbeeld werkt. En dan neem ik dat wel mee voor stel dat ik alleen moet zijn.
En als local hero sta ik er alleen voor en neem ik wat dingen mee dat ik geleerd heb bij Olu. Een stuk van de focus ligt op duurzaamheid bij ons. Dus we proberen met dingen te werken, bijvoorbeeld t-shirts uit de kringwinkel die we pimpen. We proberen ook altijd met goedkoop materiaal te werken, omdat we het belangrijk vinden dat jongeren die zelf niet zoveel budget hebben, de dingen die we aanleren thuis ook kunnen doen. Heb jij nu het gevoel, na dat jaar, dat jij nu op een andere manier naar mode kijkt en meer bezig bent met duurzaamheid? Heeft dat iets veranderd voor jou? Wel, wat dat voor mij veranderd heeft, is dat je met dingen dat je bijvoorbeeld wegsmijt, keiveel leuke dingen maken. En vroeger was ik zo van, ja, mijn t-shirt zit daar bijvoorbeeld een scheur in. Ach, ik ga dat gewoon wegsmijten. Maar eigenlijk kun je dat gewoon like, een patch op plakken. Of kan je daar zo met verf iets leuks van maken. En ja, je smijt veel minder dingen weg. Je houdt het meer, je kan het doorgeven. Andere mensen kunnen daar iets mee maken. Like, als je hier van achter ziet, dat zijn allemaal kleren die wegsmeten werden. En jongeren hebben dat dus iets kei cools van gemaakt dat je gewoon in de winkel kunt verkopen. En ik ben er eigenlijk echt wel trots op dat de jongeren zich ook van bewust zijn van kijk, er is een scheur in mijn broek, ik ga dat niet wegsmijten, ik ga er iets nieuws van maken. Het leuke is ook dat heel veel jongeren nu... Siam heeft natuurlijk ook heel hard geleerd van dingen niet weg te smijten, maar je ziet ook dat de andere jongeren dat ook hebben gedaan, want we hebben heel vaak jongeren die langskomen met inderdaad een vlek die er niet afgaat. En dan zoals het t-shirt achter Siam, die witte t-shirt met die oranje vlakte, dat is eigenlijk een stuk leer. En dat was een soort van, dat is eigenlijk een manier om iets dat kapot is of een ambetante vlek eigenlijk mee te camoufleren. En dat is gewoon een stukje stof dat we hebben gevonden, ja, ook van donaties. Heel veel mensen komen textiel of restjes stof aan ons doneren. En dan krijg je eigenlijk heel mooie creaties, van iets dat eigenlijk kapot en oud en versleten was. Dus je ziet ook wel die mindswitch bij de jongeren. En plots wordt duurzaamheid en tweedehands en de kringloopwinkel wordt hip. Like, ik hoor soms ook in discussies, beginnen ze een beetje zo tegen elkaar op te botsen, wie er de meeste tweedehands kleren aan heeft. En dan hoor ik van, ik heb vandaag alles tweedehands aan. En dan zie je ook dat die persoon daar heel trots op is. En ik denk dat dat iets is waar we trots op mogen zijn, dat je zoiets kan verwezenlijken. Kringwinkel heeft dan eigenlijk ook een donatie gedaan met al die kleren. Ja. Dat is ook wel heel leuk, want ja, zij proberen wel om dingen te verkopen, tweedehands dingen, maar dat raakt ook niet altijd verkocht. En het is leuk dat wij dan in het hekpand toch nog kunnen proberen om die dingen een bestemming te geven. Maar het is waar wat je zegt. Het is heel leuk om te zien hoe creatief dat jongeren nu eigenlijk met die dingen, met die technieken omspringen. Hè? In Hekpand is het zo dat eigenlijk, we hebben een inclusief beleid. En we geven dat ook altijd mee aan de jongeren. Zodat ze ook weten dat wij niet echt meedoen aan klikjesvorming of vaste groepjes. Dus het is zo dat iedereen vrij mag binnenlopen wanneer hij dat wilt. En ook eigenlijk mag weggaan wanneer hij of zij dat wilt. Het is ook zo dat niemand lidgeld of zo moet betalen of moet betalen om deel te nemen. Dat wordt allemaal eigenlijk gefinancierd vanuit ons. Wij zorgen ervoor dat materiaal dat je nodig hebt aanwezig is en dat je eigenlijk gewoon binnen kan lopen en mee kan doen. Dat is het belangrijkste voor ons. Mocht er iemand interesse hebben in onze werking, je kan ons altijd volgen op Instagram. De gegevens zijn denisa_hack. En daar kun je eigenlijk een heel mooi overzicht vinden van hoe wij te werk gaan, welke activiteiten we allemaal hebben en zo meer. Super. Ja, dankjewel. Ik ben iemand die dat heel graag deelt, dus ik ben dan eerst een blog begonnen. En die blog is eigenlijk heel snel uitgegroeid. We need the businessmen and then we need the government pressure. I can give another example.